jongen! Ja, jongen! Kijk eens! Mooi man! En dan doet het gewoon heen. Ja, we gaan tegen de kant uit! Oh, die was gek! Nog een keer! Oké, niemand was er gek! Oh, hij doet verder! Doe nog een keer, joh. Twatsu! 2,5 pk! Waarschijnlijk komt er een 6. Dubbel zo hard. 3 dubbel. En ik ga ook een boot kopen! Dus nu gaat ook een boot kopen. En nu gaan we even aanleggen. Waarom? Omdat ik gewoon zeg dat we even gaan aanleggen. Maar we waren net zo lekker bezig. Tot zo! Mag ik zitten? Hey jongens, dit is Roel en hij gaat eventjes een leuke bootje. Ja. En ik ga zelf ook een bootje kopen, dus dat is hartstikke leuk. Ja, start te lopen hè, of niet? Yo! Hey Roel, start te lopen of niet? Ja, zo makkelijk! Fantastisch! En dat doen we! Simpel. Dat blijkt gewoon zo simpel. Roel! Roel! Kan je nog wat harder? Of is het jou hard? Ja, er komt toch een 6 pk motor of niet? Wee! Moet je kijken gek. Roel, kom nog eens! En dan moet je naar duidelijk kijken als hij nog een keer langs komt. Hey Roel! We filmen het daar, maar daar komen al die grote... Snel! Fantastisch! Kijk! Bochtje maken! Oh, iemand was een gek! Mooi man! Mag ik ook een keer? Wat? Nee, niks. Hé Roel, ga weer op die golf af! Ah jongens, dat was hem hè. Mooi of niet? Ding gaat tering hard! Gek jongen. Rijk je? Gek jongen, ja is goed. Kom maar, stap erin.